23 mooie jaren voor Johan Westra als directeur en bestuurslid van Thuisvester. Op donderdag 19 september in een zeer goed gevulde Bussel werd zijn afscheid en aanstaande pensioen gevierd. Verleden en heden passeerden de revue. Zo stond men onder andere ook stil bij Johans ziekte in 2003. Een ontsteking van de alvleesklier bracht hem tot de rand van de dood. Het lied wat u nu hoort speelde in die periode een belangrijke rol gedurende zijn gevecht om te herstellen. Het is ook niet verwonderlijk dat zijn behandelend arts uit die periode, Hein Goosen, op speciaal verzoek een praatje kwam maken ter ere van Johans afscheid. Het leven brengt nu nog meer vreugd. Met 65 jaar begint de tweede jeugd. Dat is niet waar. Vele lofuitingen werden er gedaan door personeel, medebestuurders en huurdersorganisaties. Maar de belangrijkste lofuiting, althans voor Oosterhout, kwam van wethouder Marcel Willemsen. Nou, we danken God op ons blote knieën dat Johan Westra de leiding had van Thuisvester. En dat deze man, beste mensen, de meest solide en solvabele woningcoöperatie achter heeft gelaten. En daar zijn wij als Oosterhout, maar ik weet zeker ook Rukven en Zundert, hartstikke blij mee. Dankjewel, Johan. Nou ja, je inzet, Johan, is niet onopgemerkt gebleven. Met deze activiteiten heb je zeker verdienstelijk gemaakt voor de Oosterhoutse gemeente. En het gemeentebestuur heeft dan ook bij elkaar gezeten en besloten jou graag de dank over te brengen, maar zeker ook de erespeld en zilver op te mogen spelden. Johan, ik ben je heel erg dankbaar namens iedereen volgens mij die hier zit. Dames en heren, een groot applaus. Fantastisch, mooi hoor. Pierre, je gaf me bij mijn laatste MT-vergadering een vuistdik boek van 800 bladzijden plus over de geschiedenis van de filosofie. Pierre, ik begrijp het signaal. Johan, je hoeft voorlopig niet zo nodig op de koffie te komen. Maak je daarover geen zorgen. Hier en nu eindigt mijn werk bij Thuisvester. Maar niet mijn liefde voor Thuisvesten. Mag ik afsluiten met een Chinees gezegde. Een pad ontstaat door erop te lopen. Ik wens jullie, Thuisvesten en mijzelf, vele mooie wandelingen toe. Dankjewel allemaal. Het gaat jullie goed.